Dames en heren, mijn naam is Abderrahim Ghani en Uyghurs Human Rights Activist in Nederland. Vandaag zijn wij hier op het Damplein herdenken van 5 juli 2009, Urumqi bloedbad in Oost-Turkestan. Voordat we over het bloedbad in Urumqi gaan bespreken, moeten we een beetje inzicht geven in het Shogun-incident dat tot het bloedbad leidde. Oeigoeren werden meer dan 5000 kilometer getransporteerd van Kashgar, Konshar naar een speelgoedfabriek in de dorp Shogun in de provincie Guangdong voor dwangarbeid. In de nacht van 26 juni 2009 in de Shogun in de nacht van 26 juni 2009 in de Shogun werden de Oeigoeren door de honderden Chinese arbeiders vals beschuldigd vanwege het verkrachten van een Chinese meisje. Zij werden uit hun slaap gehaald, toegetakeld en geslagen met de ijzeren staven en de wapenstokken. Hierbij werden verschillende Oeigoeren vermoord. Video's van deze beestachtige groepen Chinezen die de Oeigoeren hebben mishandeld, zijn destijds op de grote schaal verspreid in de online wereld. Duizenden studenten in de Urumqi hielden op 5 juli 2009 in de vreedzame demonstratie voor het regeringsgebouw van de zogenaamde Oeigoerse autonome regio in de Urumqi. Nadat de Chinese regering geen commentaar wilde geven op deze misdadige en de geweldige gebeurtenis, zij droegen de Chinese vlag en de riepen op tot het rechtvaardig behandeld van het Shogun-incident en tot het einde te maken van de verplaatsing van Oeigoerse jongeren naar de Chinese provincie als goedkope arbeidskrachten om het werkloosheidsprobleem in Oost-Turkestan op te lossen. De Chinese politie en de gewapende strijdkrachten openden het vuur op de vreedzaam protesteerde studenten en de doden ze onschuldig Oeigoeren. Zelfs foto's en de video's van de politie in de burger in Urumqi die op het brute wijze Oeigoeren mishandelen om zijn doodgeslagen zijn op grote schaal verspreid in de online wereld. Chinese soldaten gebruiken zelfs een nieuwe type fosforwapen in het bloedbad. De fosforijzer vloeistof die uit het wapen werd gespoten, niet wegwassen kon worden als het op het lichaam of kleding terecht kwam. Fosfor ligt op in het donker en dit gebruikt de Chinese politie om Oeigoeren op te zoeken door de stroom in de Oeigoerse woongebied uit te schakelen. Vervolgens werden de Oeigoeren gearresteerd en geëxecuteerd. Als we elk jaar terugkeren aan het bloedbad in Urumqi, herinneren we ons niet alleen de hoeveel Oeigoeren werden vermoord, maar ook hoe bruut zij werden geëxecuteerd en onze haat voor Chinezen groeide. Wij eisen dat de Chinese regering de echte informatie openbaar maken over de hoeveelheid Oeigoeren zijn omgekomen
en de gevangenis gezet bij het Urumqi-massacre 2009. Steun de Oeigoeren. Ondernemen actie en de stop de Oeigoerse genocide voordat het te laat is. Boycott Chinese producten. Zij kunnen gemaakt zijn door de Oeigoeren dwangarbeid. Hartelijk bedankt namens Stichting Support Oeigoers voor het luisteren en voor jullie aandacht geven. Fascist China! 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 Terrorist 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 Xi Jinping! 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 China lie, people die! China lies, people die! China lie, people die! China lies, people die! China lie, people die! China lies, people die! China get out from East Turkestan! China get out from East Turkestan! China get out from East Turkestan! Independence for East Turkestan! Independence for East Turkestan!